Afgelopen zaterdag werd het boek Motocross Heide onder grote belangstelling gepresenteerd. Wat betekende dit voor de schrijver? Ja, heel veel. Je bent er eigenlijk heel stil mee bezig zonder dat veel mensen in de gaten hebben. Dan dit kunnen we nog helemaal zelf indelen, foto's verzamelen, mensen spreken, mensen interviewen. Totdat je ergens werd van, ja, dan moeten we dat boek aan de man gaan brengen en dan moet ook iets organiseren dat het gebeurt. Dat inspireert enorm, energie kost dat, maar dat is nauwelijks vermoeiend. Dit is nou wel even lastig, want je krijgt nou heel veel mensen die vragen hebben, maar het is geweldig. Ik vind het geweldig wat er gebeurt. Na de presentatie van het boek werd de middag voortgezet met een classic cross, waar ook veel herinneringen met elkaar werden gedeeld. Ja, vandaag is een dag, hoop ik, dat heel veel mensen elkaar zullen gaan ontmoeten. Leuk praatje maken, herinneringen ophalen. En we hebben dat gemeente moeten ondersteunen met een prachtige fotopresentatie in de tent. Achter het doek. Mensen moeten zeker de moeite nemen om achterlangs te lopen. Er is een motorshow, al de crossmotors zien te bekijken. En al de motors rijden rond met de mannen van toen. Peter blikt terug op de jaren toen motorclubvereniging Janslus floreerde in Heide. En ik heb eigenlijk 5 keer gewonnen. En ja, 2 keer in koppositie uitgevallen. En ja, ik vind dat, ja, ik deed extra mijn best hier uiteraard. En we trokken duizenden supporters hier uit de buurt naartoe. De hele belevende venderij was ja, optimaal, zeg maar. Ja. En dan vandaag de reunie. Hoe ervaar je dat? Vandaag de reunie? Ja, dat vind ik ook hartstikke mooi. Ja, de echte verhalen van vroeger, die staan allemaal in het boek. En ja, dit is precies de waarheid zoals het gebeurd is. En dus sommige herinneringen die je eigenlijk een beetje kwijt bent, die staan daar nog in. En zo was het en niet anders. En ik vind het hartstikke mooi dat Ton Jacobs er zijn rug er helemaal onder heeft gezet. Ja. Fons vertelt enthousiast over de crossen van weleer. Nou, we zijn in ieder geval al verschrikkelijk blij dat we hier terug zijn. Omdat hier hebben we dus zo'n verschrikkelijke mooie tijd gehad. En de organisatie was hier altijd grandioos. Vriendelijke mensen. En ik woon zelf in Amersfoort. Het is hier grandioos. Wat ik hier ook meegemaakt heb, was in 1973. Toen deden we een kampioenswedstrijd, een Nederlands kampioenswedstrijd. Toen brak halverwege de wedstrijd mijn voorstuur. En ik mag zeggen, ik ben zo trots dat we met mijn bakkenist dat we toch de eindfinish hebben gehaald. En dat we toch op de 3e plaats zijn geëindigd. Met een gebroken stuur. Nou, dat is toch prachtig, hè? Dat is heel mooi. En wat ik ook wel leuk vind, denk ik, dat mijn broer Gerard is begonnen met motocrossen. Eerst met grasbaan. Ging hij met de maat op een grasbaanmotor naar het noorden van Nederland. Ging hij achterop, een reservewiel in zijn hand. Gingen ze een wedstrijd rijden en dan maar hopen dat de motor heel blijft, want anders konden ze nooit meer terugkomen. Op die manier zijn ze begonnen in 1948, 49, mijn oudste broer. En zo zijn we eigenlijk allemaal gek geworden van het motocrossen. We hebben met z'n 8 gereden, 8 broers. En we hebben hier ook met z'n allen een enorme fijne tijd gehad. Zowel de allerkleinste als de gevorderde crossers konden op deze middag volop aan de bak op deze historische motocrossdag.